Aan de orde zijn de volgende verdenkingen. In de zaak Germanium het als ambtenaar verduisteren van 450.000 gulden aan subsidiegeld van de stichting FOBS Divi. En het gebruiken van valse facturen, offertes en aanmaningen op naam van Robuco NV. In de zaak Passaat het valselijk opmaken, antedateren van een aanschrijving in het kader van de Algemene Landsverordening Landsbelastingen. En tenslotte in de zaak Maximus primair het medeplegen van de moord op Helmin Wiels op 5 mei 2013 en subsidiair het uitlokken van die moord. In deze uitspraak komen onder meer de volgende namen en bijnamen vaak voor: Bernie F., ofwel Nini, Elvis K., ofwel Monster, Luigi F., ofwel Pretu, Raoul M., ofwel Bolle. Ze zullen vandaag niet bij hun achternaam worden genoemd, maar bij hun bijnaam. Ook getuigen en andere betrokkenen zullen niet bij hun achternaam worden genoemd. Deze staan uiteraard wel in het vonnis. De verdediging heeft in de eerste plaats gesteld dat niet kan worden toegekomen aan een inhoudelijke beoordeling van de zaken Maximus en Passaat, omdat het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk moet worden verklaard in de vervolging van die zaken. Volgens vaste rechtspraak is niet ontvankelijk verklaring van het OM alleen mogelijk in uitzonderlijke gevallen. Namelijk alleen als de met opsporing of vervolging belaste ambtenaren ernstig inbreuk hebben gemaakt op de beginselen van een behoorlijke procesorde, waardoor doelbewust of met grove veronachtzaming van de belangen van de verdachte aan diens recht op een eerlijke behandeling van zijn zaak is tekortgedaan. De verdediging heeft in de zaak Maximus gesteld dat sprake is van een 6-tal inbreuken op het recht van de verdachte op een eerlijk proces. In de eerste plaats het achterhouden van stukken. De verdediging heeft gesteld dat het OM stukken heeft achtergehouden. Daarvoor ziet het gerecht geen aanwijzingen. Het OM is belast met de samenstelling van het dossier. Het OM heeft in deze zaak alle relevante stukken, belastend en ontlastend, in het dossier gevoegd. Daarnaast zijn er op verzoek van de verdediging nog extra stukken in het dossier gevoegd. Verder heeft de verdediging gesteld dat het OM ontoelaatbare deals heeft gesloten met getuigen en medeverdachten, of dat heeft geprobeerd. Zo zijn volgens de verdediging ontoelaatbare toezeggingen gedaan aan de broer van Pretu en mogelijk aan de getuige Givenchy M. Verder heeft het OM volgens de verdediging ook geprobeerd om Nini F. in ruil voor een tegenprestatie te laten verklaren. Het klopt dat het OM met de broer van Pretu in diens eigen zaak betreffende een witwasverdenking een schikking heeft getroffen. En dat die broer daarna, anders dan daarvoor, belastend over de verdachte is gaan verklaren. Maar aan die schikking was voor die broer niet de verplichting verbonden om te verklaren. Anders gezegd, hij had na de schikking ook zijn mond kunnen houden. Dat hij dat niet gedaan heeft, betekent niet dat zijn verklaring is gekocht, zoals de verdediging dat noemt. Ook in het geval van de getuige Givenchy M. is niet aannemelijk geworden dat hem een toezegging is gedaan in ruil voor al dan niet belastende verklaringen. In het geval van Nini heeft de officier van justitie weliswaar diens bereidheid onderzocht om eventueel een deal te sluiten, maar is het niet of nog niet zover gekomen. Dat Nini een ontoelaatbaar aanbod zou zijn gedaan, is niet aannemelijk geworden. Het gerecht heeft dus geen aanwijzingen gevonden dat getuigenverklaringen zijn verkregen naar aanleiding van deals met het OM. De beoordeling van de betrouwbaarheid van de door de verschillende getuigen en medeverdachten afgelegde verklaringen is een andere zaak en komt aan de orde bij de waardering van het bewijs. Anders dan de verdediging stelt, is er bij het voorbereidend onderzoek door het Openbaar Ministerie geen sprake geweest van tunnelvisie. In het onderzoek is wel degelijk aandacht besteed aan mogelijk ontlastende feiten en omstandigheden en is rekening gehouden met eventuele alternatieve scenario's. Daarnaast is de verdediging uitgebreid in de gelegenheid gesteld om informatie toe te laten voegen aan het procesdossier. Verder zou het OM gebruik hebben gemaakt van verklaringen van een beperkt capabele getuige. De verdediging doelt hier op de verklaringen van de getuige Givenchy M.
Het enkele feit dat het OM gebruik maakt van de verklaringen van deze getuigen, die het OM in diens eigen strafzaak voor minder toerekeningsvatbaar achtte vanwege zijn lage intelligentie en kwetsbare persoonlijkheid, leidt niet tot de conclusie dat het OM niet ontvankelijk zou moeten worden verklaard. Ook hier geldt dat de beoordeling van de betrouwbaarheid van die verklaring aan de orde komt bij de waardering van het bewijs. De raadsman heeft verder aangevoerd dat gespreksverslagen tussen de opsporingsambtenaar K en de getuige G, voormalig hoofd van de Veiligheidsdienst Curaçao, opzettelijk zijn vernietigd om de verdachte te benadelen. Het gerecht oordeelt anders. Verbalisant K heeft aan de hand van de verslagen van zijn gesprekken met de getuige G een ambtsedig procesverbaal opgemaakt, waarin de inhoud van die gesprekken is weergegeven. Daarna zijn de gespreksverslagen vernietigd. Het gerecht ziet geen reden om aan te nemen dat die gespreksverslagen opzettelijk zijn vernietigd om de belangen van de verdachte te schaden. Wel heeft K bijna 2 jaar te laat procesverbaal opgemaakt van zijn gesprekken met G. Dat is weliswaar een normschending, maar daarvan heeft de verdachte geen nadeel ondervonden. De raadsman heeft tenslotte gewezen op de overwegingen van het Hof in de zaak tegen Nini en het daarop gebaseerde persbericht. Het gerecht constateert met de verdediging dat het Hof in dat vonnis de verdachte aanwijst als degene die Nini de opdracht zou hebben gegeven voor de moord op Wiels. Maar dat oordeel kan alleen worden toegeschreven aan de rechters die over die zaak hebben beslist, niet aan het Hof als instituut of aan andere rechters van het Hof. Het Hof als instituut heeft geen oordeel over de schuld of onschuld van welke verdachte dan ook en kan dat ook niet hebben. Dat oordeel komt alleen toe aan de individuele rechters die een individuele zaak behandelen. En deze rechters zijn vrij in hun oordeel. Zij moeten de aan hen voorgelegde zaak onafhankelijk en onpartijdig behandelen en maken hun eigen afweging. Dat zal ook in deze zaak gebeuren. De slotsom is dat de officier van justitie ontvankelijk is in de vervolging in de zaak Maximus. Dan in de zaak Passaat. Ook in de zaak Passaat heeft de verdediging de niet ontvankelijk verklaring van het OM gevraagd. Ook daar ziet het gerecht geen aanleiding toe. Weliswaar is dit een oude zaak, maar het enkele tijdsverloop is geen reden voor een niet ontvankelijk verklaring. Ook het feit dat de verdachte wel en zijn broer RDS niet is vervolgd voor hetzelfde feitencomplex, betekent niet dat de officier van justitie niet kan worden ontvangen in de vervolging van de verdachte. Het is de bevoegdheid van het OM om te bepalen of vervolging moet plaatsvinden. De beslissing om de verdachte voor de zaak Passaat te vervolgen is in dit geval ook niet onbegrijpelijk, alleen al vanwege de geheel verschillende rollen die de verdachte en zijn broer in het feitencomplex zouden hebben gehad. De officier van justitie is dus ook ontvankelijk in de vervolging in de zaak Passaat. De conclusie is dat alle niet-ontvankelijkheidsverweren worden verworpen, dat het OM ontvankelijk is in de vervolging en dat dus kan worden toegekomen aan de inhoudelijke beoordeling van alle 3 de zaken. Te beginnen met de zaak Passaat. Het gaat in deze zaak om een ministeriële aanschrijving waarin kort gezegd aan belastingplichtigen de mogelijkheid wordt gegeven om, nog voordat de belastinginspecteur hen op het spoor is, aan te geven dat zij beschikken over gelden waarover geen belasting is betaald. Zodat daarover alsnog tegen een relatief gunstig tarief belasting kan worden betaald en de belastingplichtige verder vrij over zijn geld kan beschikken. De zogeheten inkeerregeling. Vast staat dat verdachte als toenmalig minister van Financiën de aanschrijving, toen hij deze op 11 april 2011 ondertekende, heeft voorzien van de datum 7 april 2011. In de visie van het OM deed de verdachte dit om zijn broer RDS de gelegenheid te bieden om, gebruikmakend van die aanschrijving, zo snel mogelijk in te keren, nog voordat ontdekt zou worden dat die broer beschikte over gelden waarover geen belasting was betaald. Op dat moment was alleen in beperkte kring al bekend dat de financiën van de broer in het onderzoek Bientou strafrechtelijk werden onderzocht. Voor het bewijs van deze bedoeling, dit oogmerk aan de kant van de verdachte, is nodig dat er een verband wordt vastgesteld tussen de datering van de aanschrijving op 7 april 2011 en het voornemen om die aanschrijving te gebruiken
bij het verzoek tot inkeer van de broer. Dat verband moet er dan logischerwijs in hebben bestaan dat de verdachte wist of redelijkerwijs moest vermoeden dat zijn broer de aanschrijving nodig had om zo snel mogelijk een inkeerverzoek te doen, nog voordat de belastinginspecteur bekend zou worden met het feit dat zijn broer onjuiste, onvolledige aangifte had gedaan. Rechtstreeks bewijs daarvoor bevat het dossier niet. Er zijn geen verklaringen van getuigen, telefoontaps of andere bewijsmiddelen waaruit blijkt dat verdachte die wetenschap of dat vermoeden had. Resteert de vraag of op grond van de overige feiten en omstandigheden die uit het dossier naar voren komen, moet worden geconcludeerd dat het niet anders kan dan dat de verdachte die wetenschap of dat vermoeden moest hebben. Vaststaat dat de broer na een eerste gesprek op 6 april 2011 met zijn adviseur V over de mogelijkheden om in te keren, een op 11 april 2011 gedateerd verzoek tot inkeer heeft ingediend bij de belastinginspecteur. Dit verzoek betrof de saldi op een drietal bankrekeningen op Sint Maarten tot een totaalbedrag van ongeveer $5,5 miljoen en ongeveer 1 miljoen gulden. Onder meer op deze bankrekeningen richtte zich het strafrechtelijk onderzoek Bien toe tegen de broer. V was naast adviseur van de broer tevens lid van de Taskforce Belastingplan 2011-2014, die voor het ministerie van Financiën en dus onder verantwoordelijkheid van de verdachte werkte aan de totstandkoming van zowel de Landsverordening Belastingvoorzieningen 2011 als de aanwijzing, en als zodanig was V dus op de hoogte van de inhoud van beide. Verder volgt uit de verklaring van getuige De G dat zij samen met haar baas C, hoofd van de Stichting Belasting Accountantsbureau, die volgens haar goed bevriend was met zowel de verdachte als diens broer, aanwezig is geweest bij een bespreking op 30 maart 2011 met het RST, waarbij een presentatie is gegeven van het opsporingsonderzoek Bien toe tegen de broer. Uit een procesverbaal van de toenmalig hoofdofficier van Justitie blijkt dat de verdachte, volgens het hoofd van het meldpunt ongebruikelijke transacties Curaçao, ervan op de hoogte was dat het MOT gegevens aan het RST had doorgegeven over zijn familie. Het RST had net in die periode een bevraging gedaan bij het MOT en op het lijstje stond niet alleen een bevraging naar de broer van de verdachte, maar ook naar de verdachte zelf. En het hoofd MOT vroeg zich af waar de minister, verdachte dus, zijn informatie vandaan had, aldus het procesverbaal van de hoofdofficier. De directeur van de douane Curaçao, een van de medeopstellers van de aanschrijving, heeft verklaard dat de aanschrijving is opgesteld in opdracht van de minister. In eerste instantie was het uitgangspunt een ministeriële beschikking, maar een aanschrijving was eenvoudiger en sneller. Die snelheid was conform de wens van de minister. Hij wilde de snelheid erin houden vanwege berichten die hem hadden bereikt, aldus deze getuigen. De minister had niet verteld welke berichten hem hadden bereikt. Ook de getuige V heeft verklaard dat de minister spoed wilde bij de totstandkoming van de aanschrijving. Verder blijkt uit een e-mail van 8 april 2011 in de ambtelijke aanloop naar de totstandkoming van de aanschrijving dat de minister niet wilde dat gebruik werd gemaakt van een ministeriële regeling, omdat die langs de directie Wetgeving Juridische Zaken zou moeten gaan en dan waarschijnlijk vertraging zou oplopen en daarnaast automatisch publicatie zou moeten volgen om hem in werking te laten treden. Iets wat de minister niet wilde. In de mail wordt vermeld dat men daarom op een aanschrijving is uitgekomen, die het voordeel had dat de ondertekening en bekendmaking conform diens wens in handen van de minister was. Ook uit de verklaring van het hoofd van de SBAB blijkt dat de minister niet wilde dat de aanschrijving zou worden gepubliceerd. Aan de officier van Justitie moet worden toegegeven dat de hierboven omschreven gang van zaken serieuze vragen oproept, zoals: waarom had de verdachte zoveel haast met de totstandkoming van de aanwijzing? Aanschrijving. Welke berichten hadden hem bereikt? Waarom wilde hij niet dat de aanschrijving zou worden gepubliceerd? Wie droeg er allemaal kennis van het strafrechtelijk onderzoek tegen de broer van de verdachte? En hoe wist de broer al in zo'n vroeg stadium van het bestaan van de aanschrijving? Maar hieruit kan naar het oordeel van het gerecht nog niet worden geconcludeerd dat het niet anders kan dan dat de verdachte wist of vermoedde dat zijn broer de aanwijzing nodig had om zo snel mogelijk in te kunnen keren, nog voordat de belastinginspecteur bekend zou worden met diens onjuiste of onvolledige aangifte.
Dit leidt tot de conclusie dat er onvoldoende wettig en overtuigend bewijs is dat de verdachte het oogmerk heeft gehad om de op 7 april 2011 gedateerde aanschrijving als echt en onvervalst te gebruiken of te laten gebruiken. Gelet op al het vooraanstaande acht het gerecht het onder 5 ten laste gelegde niet wettig en overtuigend bewezen en de verdachte zal van het feit worden vrijgesproken. Dan de zaak Maximus. In deze zaak bestaat de verdenking dat personen op in ieder geval 3 niveaus betrokken zijn geweest bij een moord. Te weten 1 of meer opdrachtgevers, 1 of meer opdrachtnemers en 1 of meer feitelijke uitvoerders. In een dergelijke zaak zullen niet alle betrokkenen over dezelfde informatie beschikken, over bijvoorbeeld de persoon van de opdrachtgever of opdrachtgevers en de achtergrond, context en motieven voor de moord. Dit vloeit voort uit de voor de hand liggende wens van deelnemers op alle 3 de niveaus om anderen niet meer informatie te verschaffen dan nodig is, dit om zelf zoveel mogelijk buiten beeld te blijven. Dat kan leiden tot eigen invulling door betrokkenen die informatie missen. Daarnaast moet rekening worden gehouden met de mogelijkheid dat betrokkenen anderen belasten of de waarheid verdraaien om hun eigen rol kleiner te maken. Behoedzaamheid is dus geboden bij de beoordeling van verklaringen die wijzen naar een opdrachtgever. In die zin dat nog meer dan gewoonlijk telt welke getuige wat zegt, hoe die getuige dat weet en of die getuige betrouwbaar is. Tegelijkertijd vloeit uit de aard van de zaak voort dat ook wanneer een getuigenverklaring op 1 of meer onderdelen onjuist moet worden geacht en of in strijd met verklaringen van andere getuigen, dit niet zonder meer meebrengt dat de gehele verklaring als onbetrouwbaar moet worden gezien. Om vast te stellen wie de opdrachtgever van de moord op Wiels is geweest, zal gezien de onzichtbare positie die hij naar de uitvoerders en de buitenwereld zoveel mogelijk zal hebben ingenomen, niet veel direct bewijs voorhanden zijn. Voor zover het gaat om betrouwbare getuigenverklaringen brengt de verborgen positie van de opdrachtgever aan de andere kant wel mee dat ook kleine of beperkte aanwijzingen die naar hem leiden zwaar kunnen wegen bij de beoordeling van zijn betrokkenheid bij de moord. Het spreekt daarom voor zich dat de vraag naar de betrouwbaarheid van de getuigenverklaringen en de mate waarin deze steun vinden in andere bewijsmiddelen in deze zaak van groot belang is. In deze zaak wordt verdachte verweten dat hij al dan niet samen met anderen, Bernie F., Nini, de opdracht heeft gegeven tot de moord op Wiels, hem daarvoor geld in het vooruitzicht heeft gesteld en heeft betaald. Nini en Luigi F., Pretu, zouden de feitelijke uitvoerders van de moord hebben geworven, te weten Elvis K., Monster, en Raoul M., Bolle, en zouden hen hebben betaald met het geld afkomstig van de verdachte. Monster is onherroepelijk veroordeeld voor het lossen van de dodelijke schoten. Bolle is ook als verdachte aangemerkt, maar heeft nooit terechtgestaan voor de moord op Wiels. Hij is op of omstreeks 17 mei 2013 om het leven gebracht. Pretu is eveneens als verdachte aangemerkt in het onderzoek naar de dood van Wiels, maar ook hij heeft niet terechtgestaan voor de moord. Pretu is op 6 september 2013 in zijn cel in Barber door verhanging om het leven gekomen. Aldus de conclusie uit het rapport van de Landsrecherche naar zijn dood. Nini is inmiddels in eerste en tweede aanleg veroordeeld tot een gevangenisstraf van 26 jaar voor het medeplegen van de moord op Wiels. Zijn cassatieberoep loopt nog bij de Hoge Raad. Dan ten aanzien van de moord. Zondag 5 mei 2013 vond ter hoogte van de pier bij Marie Pampoen een schietpartij met dodelijke afloop plaats. Het slachtoffer bleek te zijn Helmin Wiels. Wiels werd, zo blijkt uit het sectierapport, mogelijk door 9 of 10 kogels geraakt. Ten aanzien van de verklaringen van Monster. Na aanvankelijk te hebben ontkend, heeft Monster in zijn eigen zaak in 2014 verklaard dat hij de schutter was en dat Nini de opdracht had gekregen van de persoon die had betaald. Nini had Pretu naar voren geschoven. Pretu moest op zijn beurt de soldaten inhuren om de moord op Helmin Wiels te laten uitvoeren, zo verklaarde Monster. In 2017 heeft Monster zijn bekentenis herhaald als getuige in de zaak tegen Nini. Hij heeft toen ook verklaard dat Bolle de chauffeur was van de auto. Volgens Monster was er een aantal dagen voor de moord een bespreking in de garage van Pretu.
Bolle was in de garage en Nini stond bij de deur. Nini zei tegen Pretto: praat met hen. Nini is toen weggegaan. Pretto vroeg aan Monster of hij, tussen aanhalingstekens, iets wilde eten. Pretto heeft Monster toen in detail uitgelegd dat hij wiels moest omleggen. Pretto zei dat het geld van Nini kwam. Aldus Monster. Het geld dat Monster van Pretto kreeg zat in een zwarte sporttas. Nini had die sporttas bij Pretto naar binnen gebracht voordat Monster werd uitbetaald. En een aantal dagen daarvoor had Monster Nini en Pretto ook al gezien met die sporttas. Het gerecht constateert met de verdediging dat de verklaringen van Monster in de loop van de tijd sterk hebben gewisseld. Niet alleen over de vraag of hij zelf betrokken was bij de moord op Wiels, ook heeft hij wisselend verklaard over hoeveel geld zou zijn betaald voor de moord en hoeveel ontmoetingen voor en na de moord hebben plaatsgevonden en wie daarbij aanwezig waren. Verder betwijfelt de verdediging of Pretto echt met Monster heeft gesproken over de betrokkenheid van Nini, of dat het een eigen interpretatie is op basis van geruchten of van wat hem logisch lijkt. Ook oppert de verdediging de mogelijkheid dat Pretto, die bekend stond als slechte betaler, de naam van Nini alleen maar heeft genoemd om Monster het vertrouwen te geven dat hij betaald zou worden, dit terwijl Nini in het geheel niet bij de zaak betrokken was. Het gerecht overweegt hierover als volgt. Dat Monster degene is geweest die de dodelijke schoten op Wiels heeft gelost, leidt geen twijfel. In de eerste plaats heeft hij dit zelf verklaard. Hoewel moet worden erkend dat Monster die bekentenis vervolgens heeft ingetrokken en zijn betrokkenheid daarna tot en met de inhoudelijke behandeling in het hoger beroep in zijn eigen zaak heeft ontkend, heeft hij daarna, ter zitting gehoord als getuige in de zaak tegen Nini, weer toegegeven dat hij de schutter was. Monster is hiervoor inmiddels ook onherroepelijk veroordeeld. Dat hij bij het plegen van de moord in het gezelschap was van Bolle, blijkt niet alleen uit de verklaring van Monster zelf, maar vindt ook bevestiging in de verklaring van zijn echtgenote en van de getuige B5. Anders dan de verdediging meent, ontneemt hetgeen Monster in latere verhoren heeft verklaard, bijvoorbeeld dat Pretto had gezegd dat deze mensen geen clowns zijn, dat Monster niet weet wie er heeft betaald, dat Pretto de moord op Wiels niet zou hebben verzonnen en dat het Nini moet zijn geweest, en dat mensen zeggen dat ze Nini hebben gezien met al dat geld, ontneemt dat dus niet de betrouwbaarheid aan diens eerdere verklaring dat Pretto hem had verteld dat Nini als opdrachtgever betrokken was. Niet alleen neemt Monster met deze bewoordingen niet terug dat Pretto hem had verteld dat Nini de opdrachtgever was, ook heeft hij in zijn verklaringen ter zitting als getuige in de zaak tegen Nini, zowel in eerste aanleg als in hoger beroep, opnieuw bevestigd dat Pretto bij hem is gekomen en hem in opdracht van Nini heeft gevraagd om Wiels dood te schieten, waarbij Pretto heeft gezegd dat Monster het geld van Nini zou krijgen. Anders dan de verdediging betoogt, heeft Monster niet alleen van Pretto gehoord dat Nini betrokken was als opdrachtgever. Hij heeft dit ook kunnen afleiden uit de door hem zelf waargenomen aanwezigheid van Nini bij de garage van Pretto, waarbij Nini Pretto de opdracht gaf om met Monster en Bolle te praten en waarop Pretto Monster de moordopdracht gaf. En uit het feit dat Monster door Pretto werd betaald, met geld uit de sporttas die door Nini bij Pretto naar binnen was gebracht en waarmee Monster Nini en Pretto een aantal dagen daarvoor ook al had gezien. Daarnaast vinden de verklaringen van Monster over de betrokkenheid van Nini als opdrachtgever steun in hetgeen zijn echtgenote en zijn buy-side hebben verklaard. Volgens de echtgenote heeft Monster haar zelf verteld dat hij de opdracht van Nini had gekregen en dat Nini voor het plegen van de moord had betaald. Volgens de buy-side heeft Monster haar verteld dat hij in opdracht van Pretto en Nini de president had geliquideerd. Voorts kan uit een afgeluisterd vertrouwelijk gesprek tussen Monster en zijn echtgenote in de PI te Zoetermeer worden afgeleid dat Monster bij de politie naar waarheid had verklaard over de rol van Nini en dat hij zijn informatie over de rol van Nini niet alleen heeft gekregen van Pretto, maar die rol tevens heeft afgeleid uit hetgeen hij van Nini heeft gezien. De verklaring van Monster over de rol van Nini wordt ook bevestigd door de hierna te bespreken getuige B5, die zijn informatie van Bolle heeft. Daarnaast wordt voor de betrokkenheid van Nini steun gevonden in de verklaringen van de medewerkers van Speedy en in de sms-berichten tussen Nini en de verdachte, die hierna ook aan de orde zullen komen.
Gelet op al het bovenstaande acht het gerecht de verklaring van Monster inhoudend dat Nini via Prettu hem de opdracht heeft gegeven om Wiels te vermoorden betrouwbaar. Dan de verklaringen van de getuige B5. Begin 2015 en eind 2016 heeft een bedreigde getuige aangeduid als getuige B5 in de zaak tegen Nini ten overstaan van de rechtercommissaris onder ede een tweetal verklaringen afgelegd. Deze verklaringen zijn bruikbaar voor het bewijs. Wel moet de betrouwbaarheid van deze verklaringen worden getoetst en mag een eventuele bewezen verklaring niet alleen of in beslissende mate op deze verklaringen worden gebaseerd. Voor een goed begrip van de zaak volgen hier de belangrijkste delen van die verklaringen vrijwel letterlijk. Op 15 januari 2015 verklaart de getuige B5: ik denk dat de mensen die betrokken zijn bij de moord op Wiels hoge pieten zijn. Volgens mij is Nini zeker betrokken. J en Robbie DS zouden hebben betaald. Nini was een tussenpersoon en had contact met J. Daarnaast had Nini weer contact met Prettu. Zij waren eigenlijk samen één. Ik heb gehoord van Bolle dat Monster de schutter was. Van Bolle heb ik gehoord wat de rol van Nini was. Op zondag 5 mei 2013 was Nini samen met Bolle en Monster in de garage bij het huis van Prettu. Prettu was er ook. Nini deelde hun mee wat de opdracht was, maar in de loop van de dag veranderde Nini de opdracht. Hij heeft in eerste instantie gezegd dat ze Wiels moesten overvallen. Pas in de loop van de dag is de opdracht veranderd. Toen is gezegd dat ze Wiels moesten vermoorden. Nini gaf instructies aan Prettu, zodat Prettu de uitvoerders weer kon instrueren. Bolle had het steeds over die ene man die heeft betaald om Wiels te vermoorden. De naam van Robbie DS is nooit genoemd. Hij heeft in een gesprek met mij wel de naam van J, verdachte hier aanwezig, genoemd. Het was een paar dagen na de moord. Er heeft een overval plaatsgevonden op een boot genaamd Summer Bliss. Er zijn toen goudstaven weggenomen. Ik weet niet hoe die overval is gepleegd, maar Prettu was de opdrachtgever. Prettu heeft dat zelf verteld. Er waren ongeveer 8 mensen bij de overval betrokken, maar dat weet ik niet helemaal zeker. Prettu heeft toen via Nini geld van J geleend om die mensen te kunnen betalen. Hij had 100.000 gulden geleend. Dat is mij zelf verteld. Ik wil niet steeds zeggen van wie ik het heb gehoord, maar ik wil wel zeggen dat ik het van mensen heb gehoord die het weten. Later heeft er een inval plaatsgevonden in het huis van P. Het gaat hier om een derde, niet om Prettu. Er is een doos met veel geld meegenomen. Ik weet niet hoeveel. Het geld uit die doos was afkomstig van de roof van de goudstaven en het was ook bedoeld om J terug te betalen. Wiels heeft de politie hierover getipt. Ik wil niet zeggen wie het mij verteld heeft. Ik weet niet hoe die persoon wist dat Wiels de politie hierover heeft getipt. Prettu was niet blij. Met het geld moest hij J terugbetalen en de overvallers betalen. Nu had Prettu een schuld. J heeft de schuld van 100.000 gulden kwijtgescholden als Prettu Wiels zou vermoorden. Daarnaast kreeg Prettu daar ook extra geld voor. Ik heb van Bolle begrepen dat Prettu het geld van de offerte die J had uitgebracht via Nini van de verdachte heeft gekregen. Prettu had zelf geen contact met J. Alles liep via Nini en werd via Nini gedaan. Deze getuige is op 7 november 2016 opnieuw gehoord door de rechtercommissaris en dan luidt zijn verklaring: ik blijf bij mijn eerdere afgelegde verklaring. Iedereen weet dat Nini en Prettu contact hadden. J en Prettu hadden geen contact, daarom liep alles juist via Nini. In gesprekken met Bolle heeft hij mij over de rol van Nini en de moord op Wiels verteld. Wat er op 5 mei in de garage is besproken over de moord op Wiels heb ik van Bolle gehoord. Over dat het plan vlak voor het incident is gewijzigd heb ik zowel van Bolle als Monster gehoord. Prettu heeft mij verteld dat hij de opdrachtgever was voor de overval op de Summer Bliss. Dat Prettu geld had geleend van de verdachte om de overval te financieren is mij ook verteld. In verband met het risico op achterhaling van mijn identiteit vertel ik alleen aan de rechtercommissaris hoe ik dat weet. Prettu sprak niet veel. Hij heeft alleen de Summer Bliss met mij besproken. Doordat ze geld van de verdachte hadden geleend en deze niet konden terugbetalen, moesten ze de opdracht van J, de verdachte, het vermoorden van Wiels uitvoeren. J zei tegen Prettu: Hasi Bokos, doe je ding. Over Wiels heeft Prettu niet veel gezegd. Wel heeft Prettu tegen mij gezegd
dat Wiels de politie had getipt dat in het huis van P. geld was. Het gerecht constateert met de verdediging dat op onderdelen van de verklaringen van getuige B5 conclusies niet goed kunnen worden onderscheiden van dat wat de getuige zelf heeft waargenomen of ondervonden. Dit geldt echter niet voor hetgeen de getuige heeft verklaard over de rol die de verdachte en Nini zouden hebben gespeeld bij de moord op Wiels. De getuige verklaart immers duidelijk dat hij zijn informatie daarover van Bolle heeft gekregen. Dit betreft dus geen conclusie, maar een eigen waarneming, zij het uit de tweede hand. Getuige B5 heeft verklaard dat hij zowel van Monster als van Bolle heeft gehoord dat Nini de opdracht om Wiels te vermoorden in de loop van de dag heeft veranderd, van een beroving naar een liquidatie. Dit onderdeel van de verklaring van de getuige B5 wordt weersproken door Monster, die heeft verklaard dat hij al eerder wist van het plan om Wiels te liquideren. Het betreft naar het oordeel van het gerecht echter een niet doorslaggevend detail dat mogelijk verklaard kan worden uit het feit dat Monster en of Bolle tegenover de getuige B5 of anderen hebben willen verzwijgen dat het plan om Wiels te vermoorden al eerder was beraamd. Of, voor wat betreft Bolle, uit het feit dat Bolle daarvan mogelijk niet op de hoogte was. Hoe dit ook zij, het leidt bij het gerecht niet tot twijfel over de betrouwbaarheid van wat B5 over de rol van verdachte en de rol van Nini heeft verklaard. Ook het feit dat de door B5 genoemde bijeenkomst bij de garage van Pretto door Monster niet op de dag van de moord, maar eerder wordt gesitueerd, tast die betrouwbaarheid niet aan. De verklaringen van Monster en B5 komen immers op essentiële onderdelen overeen. Beiden hebben verklaard dat het ging om een bijeenkomst in de garage van Pretto om de moord op Wiels te beramen, waarbij Nini, Pretto, Monster en Bolle aanwezig waren. Geconstateerd moet worden dat het door de getuige B5 genoemde verband met de overval op de Summer Bliss door anderen niet wordt gelegd. En dat de getuige G, het ex-hoofd van de Veiligheidsdienst Curaçao, die hierna aan de orde zal komen, de moordopdracht op basis van de door hem ontvangen informatie zelfs relateert aan een geheel ander strafbaar feit, namelijk de overval op een juwelier bij het Renaissance Hotel. Hoewel het naar het oordeel van het gerecht ook hier niet gaat om de kern van de verklaring van de getuige B5, acht het gerecht toch ook het volgende van belang. Zowel de byside van Monster als de zus van Pretto spreken over Nini en Pretto in relatie tot kennelijk de overval op de Summer Bliss. Die overval vond plaats op 30 november 2012. Daarbij is 200 kilo aan goudstaven weggenomen, ter waarde van ruim $11 miljoen. De overval werd gepleegd door 9 of 10 personen die kleding droegen met daarop het woord politie. De byside van Monster en de zus van Pretto hebben verklaard dat zij de avond daarvoor bij de garage van Pretto meer dan 6 mannen hebben gezien, onder wie Nini en Pretto. 3 van die mannen droegen een zwart jack met het opschrift Police op de rug. Toen zij de volgende dag op de radio hoorden van een overval op een schip, waarbij een aantal goudstaven waren weggenomen en waarbij de daders gekleed waren in politiekleding, dachten zij meteen aan de mannen die zij in de garage van Pretto hadden gezien. De verklaring van de getuige B5 vindt op dit punt ook steun in de verklaring van de getuige Carilis M., directrice bij Speedy. Die heeft verklaard dat de verdachte aan haar heeft verteld dat Nini hem goudstaven te koop had aangeboden. Nu de betrokkenheid van de verdachte niet alleen gebaseerd kan worden op de verklaring van de getuige B5, maar ook op de hierna te bespreken verklaring van de broer van Pretto, de verklaringen van de medewerkers van Speedy en de sms-berichten tussen de verdachte en Nini, stelt het gerecht vast dat de verklaringen van deze getuigen in belangrijke mate steun vindt in deze andere bewijsmiddelen. Dan de verklaringen van de broer van Pretto. Hij heeft tijdens zijn verhoor in 2013 en 2014 geen belastende verklaringen afgelegd over de verdachte, maar wel in de verhoren in 2017. In zijn verklaring op 4 oktober 2017 zegt hij: Luigi, dat is dus Pretto, zei het volgende: ik moet een klusje doen voor een persoon bij Speedy en een hooggeplaatste persoon bij CPS. Verder vertelde hij dat als hij het werk doet, dan zal hij die 2 personen in zijn handen hebben. Daarom was Luigi er 100% zeker van dat ik, dat is dus de broer van Luigi, dat ik een baan bij een van die 2 bedrijven zou krijgen als hij het klusje gedaan zou hebben.
Ik kon geen enkel ander werk bedenken als hij zegt dat hij iemand in zijn greep heeft. Ik twijfelde niet aan zijn woorden. Als jij een huis bouwt voor iemand, dan zeg je niet dat je die persoon in je greep hebt. Dus met andere woorden, het ging om de moord op Wiels. Luigi had geen naam genoemd, maar had het over een persoon bij Speedy die heel veel geld had. Op 26 oktober 2017 verklaart de broer van Pretu op de vraag: wat kan je nog meer over J, verdachte, verklaren? Hij was goed bevriend met zowel Nini als mijn broer Luigi. Hij was de potentiële, en het gerecht leest daar machtige. Hij was de machtige man die achter hun staat, samen met de man met een hoge positie bij de CPA, waarover ik eerder heb verklaard. Dit heeft Luigi mij persoonlijk verteld. De verdediging heeft, zoals al bij de bespreking van de niet-ontvankelijkheidsverweer aan de orde is gekomen, aangevoerd dat de belastende verklaringen uit 2017 door het OM zijn gekocht en om die reden onbetrouwbaar zijn. Verder heeft de raadsman aangevoerd dat B, dat is de broer, zichzelf tegenspreekt over de vraag of Pretu hem nu wel of niet de naam van de verdachte heeft genoemd. En het gerecht overweegt daarover het volgende. Het gerecht heeft geen reden om te twijfelen aan de mededeling van de officier van justitie dat met de broer geen afspraak is gemaakt dat hij, al dan niet in ruil voor een schikking, zou gaan verklaren. Verder brengt de omstandigheid dat de verdachte in zijn eigen zaak een schikking heeft getroffen met het OM, waardoor de bereidwilligheid om te verklaren mogelijk is toegenomen, niet zonder meer mee dat zijn verklaringen als onbetrouwbaar moeten worden aangemerkt. De broer heeft immers verklaard dat hij problemen heeft gehad naar aanleiding van zijn in 2013 afgelegde verklaring, omdat hij in die verklaring de naam van Nini had genoemd. Ze zijn bij hem thuisgekomen om hem uit te schelden en iemand heeft tegen zijn moeder en zus gezegd dat hij op zijn woorden moest letten. Het is daarom goed voorstelbaar dat de broer in 2013 en 2014 niet bereid was om te verklaren, maar in 2017, toen Nini inmiddels in eerste aanleg was veroordeeld en gedetineerd zat, wel. Het gerecht overweegt voorts dat het feit dat de broer in zijn verklaring van 4 oktober 2017 niet direct de naam van de verdachte heeft genoemd, eerder een contra-indicatie dan steun oplevert voor de stelling van de verdediging dat diens verklaring zou zijn gekocht. De broer heeft de naam van de verdachte pas in relatie tot de moord genoemd, toen hem daar in het verhoor van 26 oktober 2017 expliciet naar werd gevraagd. De broer heeft naar het oordeel van het gerecht niet tegenstrijdig verklaard over de vraag of Pretu hem de naam van de verdachte wel of niet met zoveel woorden heeft genoemd. Niet alleen de broer van Pretu en de getuige B5 hebben de verdachte genoemd als degene die de opdracht zou hebben gegeven voor de moord op Wiels. Ook de getuige G, het ex-hoofd van de Veiligheidsdienst Curaçao, Givenchy M en Pencho hebben dit ieder op hun eigen manier gedaan. Hierna wordt gemotiveerd waarom het gerecht de verklaringen van deze 3 getuigen toch niet zal gebruiken voor het bewijs. De verklaringen van de getuige G. De hoofdlijn van de verklaring van G is dat een onbekend gebleven persoon, zijnde een informant van de Veiligheidsdienst Curaçao, aan G zou hebben verteld, kort gezegd, dat hij aanwezig was op het moment dat de verdachte aan Nini en Pretu de opdracht gaf om Wiels te vermoorden. Dat zou als volgt zijn gegaan. De informant was 's nachts in de omgeving van de woning van de verdachte aan de Hilsumstraat aanwezig, toen een van de overvallers van de tweede overval op het Renaissance Hotel, de naam van die overvaller wordt niet genoemd, aan de verdachte kwam vragen of hij interesse had in de buit van die overval. De verdachte zou gezegd hebben dat hij daar geen interesse in had, maar dat hij wel een andere taak voor hem had. Hij vroeg of de overvaller iemand koud kon maken voor hem. Hij zei daarbij dat het ging om Helmin Wiels. Achter in de auto waarmee de overvaller was gekomen zat Pretu. De overvaller was de chauffeur. De verdachte stond buiten de auto en kon door de geblindeerde ramen van de auto Pretu niet zien. De informant stond dicht bij de auto en kon Pretu wel zien. Vervolgens vertrok de auto en de verdachte bleef achter. Diezelfde nacht kwam de auto met Pretu terug. In de auto zat toen ook Nini. De informant was op dat moment in de buurt van de verdachte. Nini heeft toen de verdachte aangesproken met de volgende woorden. Ik heb gehoord dat je een klus hebt
Ik ben gekomen om hem aan te nemen. De informant begreep hieruit dat Nini het aanbod om Wiels te vermoorden kwam aannemen. Hoewel de verklaringen van G. op onderdelen steun vinden in andere bewijsmiddelen, zal het gerecht deze toch niet gebruiken voor het bewijs. Daarvoor roept zowel de gang van zaken rond de totstandkoming van zijn verklaringen als de inhoud daarvan te veel vragen op. G. heeft op 23 mei en 23 juni 2015 met verbalisant K. gesproken. K. heeft, zoals hiervoor al is overwogen, zijn bevindingen niet ten spoedigste in een procesverbaal vastgelegd, maar pas op 17 maart 2017, bijna 2 jaar na zijn gesprekken met G. De van die gesprekken gemaakte aantekeningen zijn vernietigd. G. heeft volgens eigen zeggen geen verslag gemaakt van zijn gesprek met de informant. Als gevolg van deze gang van zaken is de informatie van G. dus pas bijna 3 jaar na de moord op Wiels op papier gekomen. Daarnaast heeft G. de code van de informant niet genoteerd en kan hij zich die ook niet meer herinneren. Hierdoor kan de identiteit van de informant niet meer achterhaald worden en is de mogelijkheid om hem al dan niet als bedreigde getuige te ondervragen verloren gegaan. Opvallend is dat het procesverbaal van verbalisant K. in tegenstelling tot hetgeen G. bij de rechtercommissaris heeft verklaard, in het geheel geen melding maakt van het feit dat G. zijn informatie zou hebben verkregen van een informant van de Veiligheidsdienst Curaçao, die hem zelf zijn code zou hebben genoemd. K. noteert in het procesverbaal in het geheel niet hoe G. aan zijn wetenschap is gekomen. Verder valt op dat G. volgens het procesverbaal van K. heeft verklaard dat hij de informatie van de informant had gehoord enkele dagen na de tweede overval op een juwelier bij het Renaissance Hotel, waarvan uit het dossier blijkt dat deze op 2 juni 2012 plaatsvond, terwijl G. in zijn verhoren bij de rechtercommissaris verklaart dit enkele dagen na de moord op Wiels van de informant te hebben gehoord. Deze inhoudelijke discrepanties kunnen mogelijk verklaard worden uit de hiervoor beschreven gang van zaken rond de totstandkoming van de verklaringen van deze getuigen. Maar al deze omstandigheden samen, en in het bijzonder de onmogelijkheid om de identiteit van de informant te achterhalen om hem als bron van de informatie als getuige te horen, terwijl daaraan, mede gelet op het bijzondere scenario dat de informant schetst, wel behoefte is, al deze omstandigheden samen dus maken dat het gerecht de via de verklaring van de getuige G. overgebrachte informatie bij de huidige stand van zaken een onvoldoende solide basis vindt om daarop het bewijs in deze zaak te baseren. Dan de verklaringen van de getuige Givenchy M. Deze getuige heeft in het onderzoek Maximus verschillende verklaringen afgelegd, waarin hij de verdachte heeft genoemd in relatie tot of als opdrachtgever van de moord op Wiels. Maar hij is erg gewisseld in zijn verklaring. Eerst heeft hij verklaard deze informatie alleen te hebben gekregen van Panček en van niemand anders, toen zij samen gedetineerd zaten in Barber. Panček heeft dit overigens ontkend. In een later verhoor stelt hij alles direct van Prettu te hebben gehoord en er zelfs bij te zijn geweest toen er gesproken werd over een onderhandeling die gaande was tussen Nini en de verdachte over de opdracht om Wiels te vermoorden. Als de verklaring van Givenchy M zou worden gevolgd, heeft hij dus aanvankelijk niet de waarheid gesproken toen hij zei dat hij van niemand anders dan van Panček had gehoord wie de moord op Wiels hadden gepleegd. Ook heeft hij toen verzwegen dat hij er zelf bij was toen Prettu vertelde over de onderhandelingen die gaande waren. Ten slotte heeft Givenchy M achteraf verklaard dat hij wist dat datgene wat hij aan de politie vertelde over wat hij van Panček had gehoord niet de waarheid was. Daar komt bij dat deze getuigen ook wisselend verklaart over wie wel en niet in de garage van Prettu aanwezig waren. Dit alles doet naar het oordeel van het gerecht zodanig afbreuk aan de geloofwaardigheid en betrouwbaarheid van de verklaringen van deze getuigen, dat deze niet bruikbaar zijn voor het bewijs. Dan de verklaringen van de getuige Pencho. In een interview met de Volkskrant is uit de mond van deze getuige opgetekend dat de verdachte aan Nini heeft gevraagd om de moord op Wiels te regelen. Pencho heeft dit tegenover de politie echter niet willen bevestigen en tegenover de rechtercommissaris heeft hij verklaard zich niet te kunnen herinneren dit tegen de Volkskrant te hebben gezegd. Gelet hierop zijn ook de verklaringen van deze getuigen niet bruikbaar voor het bewijs.
Het gerecht gebruikt wel voor het bewijs de verklaringen van de getuigen Angelo de W., Gwendolyn W. en Carillus M., alle 3 medewerkers van Speedy, het bedrijf van de verdachte. Uit de verklaringen van deze getuigen komt naar voren dat Nini zowel voor als na de moord meerdere malen op bezoek is geweest bij de verdachte op kantoor, soms zelfs elke werkdag. Nini sprak dan met de verdachte en ging het kantoor weer uit met geld in zijn broekzak of met enveloppen waar vermoedelijk ook geld in zat. Dat zagen zij aan de vorm en ook een keer aan het feit dat het ging om dezelfde envelop die eerder die dag bij de bank was opgehaald met veel geld erin. De getuigen kregen een vreemd gevoel bij de bezoeken van Nini. Zij begrepen niet wat de verdachte met Nini moest. Nini zag er heel slordig uit, met korte broek en slippers. Hij deed alsof hij thuis was. Een derde medewerkster van Speedy heeft de verdachte gevraagd wat Nini bij hem kwam doen. De verdachte zei toen dat Nini kwam om geld te vragen. Ook de broer van Nini is een keer bij Speedy op bezoek geweest. Hij was duidelijk boos en riep dat hij de verdachte wilde spreken. De verdachte begon zich heel vreemd te gedragen. Hij ging voorzichtig kijken wie er stond en deed eerst alsof hij er niet was. Hij liet de broer van Nini uiteindelijk zelf binnen en liet hem in een kantoortje. Nadat de verdachte zelf zijn eigen kantoor binnen was gegaan, ging hij terug naar de ruimte waar de broer zat. De verdachte had toen zijn broekzak vol met bankbiljetten, mogelijk meer dan 20.000 gulden, aldus de getuigen. Kort daarna verliet de broer van Nini het pand. De verdachte gedroeg zich weer normaal en zijn broekzak was leeg. De getuigen vermoeden dat het geld is overgegeven. De W verklaarde dat hij na de arrestatie van Nini in opdracht van de verdachte een rapport op moest maken dat Nini 2 keer bij de verdachte langs was geweest voor een sollicitatie. De verdachte zei dat het was voor het geval dat. De W vond dit niet normaal, omdat het normaal gesproken nooit gebeurde. De verdediging heeft aangevoerd dat de W en W zelf een beveiligingsbedrijf hebben en er daarom een belang bij hadden om belastend over de verdachte te verklaren. Verder stelt de verdediging dat de getuigen tegenstrijdig en leugenachtig hebben verklaard over het aantal keren dat Nini bij Speedy zou zijn geweest en dat de door hen genoemde data en tijden, mede gelet op een aantal objectieve gegevens, waaronder de urenregistratie van Speedy, niet kunnen kloppen. Het gerecht overweegt daarover als volgt. De stelling van de verdediging dat deze getuigen de verdachte in strijd met de waarheid hebben belast, omdat zij daar zelf een persoonlijk belang bij zouden hebben, is niet onderbouwd en ook op geen enkele wijze aannemelijk geworden. Ook vinden de verklaringen van de W en W steun in elkaar en in de verklaring van Carillus M. Daar komt bij dat het rapport waarover de W verklaart ook daadwerkelijk is aangetroffen en dat ook een vierde medewerkster van Speedy verklaart over het bezoek van de broer van Nini aan Speedy. Dat in de verschillende verklaringen van de verschillende getuigen op detailniveau discrepanties worden gevonden, of dat data en tijden niet overeenkomen met objectieve gegevens zoals de urenregistratie, tast naar het oordeel van het gerecht in het geheel niet de betrouwbaarheid aan van de hoofdlijn die duidelijk uit hun verklaring naar voren komt. Namelijk dat Nini, zowel voor als na de moord, meerdere malen op het kantoor bij Speedy op bezoek is geweest, dat die bezoeken een vreemd en heimelijk karakter droegen en dat Nini en zijn broer het bedrijf verlieten met enveloppen die naar alle waarschijnlijkheid gevuld waren met geld. Dat Nini's bezoeken, zoals de verdachte en Nini verklaren, betrekking hadden op sollicitaties voor anderen en dat Nini daarnaast als een van de velen ook kwam om geld op te halen voor sponsoring van politieke activiteiten, wordt weerlegd door de verklaringen van de medewerkers van Speedy. Ook is Nini veel vaker bij Speedy geweest dan de verdachte wil toegeven. Verder weegt mee dat de verdachte geen aannemelijke verklaring heeft kunnen geven over waarom hij de W een sollicitatierapport over Nini heeft laten opstellen voor het geval dat. Het gerecht ziet de pogingen van de verdachte en van Nini om aan hun ontmoetingen bij Speedy een andere uitleg te geven die niet overeenstemt met hetgeen de getuigen hebben verklaard, als een aanwijzing dat die bezoeken in relatie stonden tot de moord op Wiels. Dan de sms-berichten tussen Nini en de verdachte. In het dossier bevindt zich een procesverbaal van bevindingen
waarin de sms-berichten tussen de verdachte en Nini in de periode kort voor de moord op Wiels zijn weergegeven. Het gaat in het bijzonder om de navolgende sms-berichten. Op 25 april 2013, 10:38 van de verdachte aan Nini. Ik heb werk voor 4 uren, misschien iets voor jou. Kom langs wanneer je tijd hebt. 30 april 2013, 15:28 van Nini aan de verdachte. Wanneer kan ik je zien, zodat ik kan beginnen met werken? Roeman, ik heb reeds mijn uniformen. Diezelfde dag, 30 april, 15:42 van de verdachte aan Nini. Kom bij me thuis, zodat ik ze kan zien. Diezelfde dag, 16:01 van Nini aan de verdachte. Ja, ik ben er. En tenslotte 4 mei 2013, 18:54 van Nini aan de verdachte. Ik zal dat meisje opzoeken, zodat ik met haar kan stoeien. Ter zitting heeft de officier van justitie op bevredigende wijze uiteengezet dat er geen sprake is van een derde, verzwegen bron van deze berichten, zoals de verdediging heeft betoogd. Het gerecht gaat er daarom vanuit dat de berichtenwisseling tussen de verdachte en Nini heeft plaatsgevonden op de wijze zoals in het procesverbaal weergegeven. De verdachte geeft in het bericht van 25 april 10:38 duidelijk aan dat hij een werk van 4 uur heeft voor Nini. Dat dit niet kan gaan over beveiligingswerk bij Speedy staat wel vast, nu zowel Nini als de verdachte hebben verklaard dat Nini nooit werkzaamheden voor de verdachte of voor Speedy heeft verricht. De vraag is waar dit bericht dan wel over gaat. Het werk wordt in het bericht van 30 april 15:28 duidelijk gekoppeld aan het hebben van de uniformen. En blijkens de berichten van 30 april 15:42 en 16:01 vindt er over dat werk op die dag ook een bespreking plaats tussen de verdachte en Nini bij de verdachte thuis. Het is moeilijk voor te stellen dat geen van beide gespreksdeelnemers weet uit te leggen waarop die opmerkingen over werk en uniformen betrekking hadden. Het gerecht gaat ervan uit dat met het laten zien van de uniformen niet letterlijk wordt bedoeld dat Nini de beoogde uitvoerders van de moord kan presenteren bij de verdachte. Dat zou onnodig zijn en ook niet logisch voor een opdrachtgever die, naar mag worden aangenomen, zijn identiteit zoveel mogelijk verborgen zou willen houden. De uitleg van Nini dat het zou gaan om uniformen voor een baseballteam van zijn vriend Surendi C. wordt door deze C. met kracht van de hand gewezen en is dus niet aannemelijk geworden. Naar het oordeel van het gerecht vragen deze sms-berichten, mede bezien in het licht van de overige bewijsmiddelen, zeer dringend om een aannemelijke verklaring. De verdachte heeft die uitleg niet gegeven. Het gerecht houdt er daarom voor dat deze berichtenreeks betrekking heeft op de voorbereidingen voor de moord op Wiels en dat de uniformen zien op de mensen die voor de uitvoering daarvan door Nini waren ingeschakeld. Ook voor het feit dat er tot en met 4 mei 2013 sprake is geweest van periodiek sms-verkeer tussen Nini en de verdachte, maar dat dit verkeer vanaf de dag van de moord volledig is stilgevallen, wordt geen aannemelijke verklaring gegeven. Ook dat draagt bij aan het oordeel van het gerecht dat deze sms-berichten betrekking hebben op de moord op Wiels. Het enkele feit dat geen financieel spoor is gevonden naar de verdachte dwingt niet tot de conclusie dat de verdachte niet heeft betaald voor de moord. Volgens Monster is het moordgeld betaald in contanten en de verdachte kon op en rond de datum van de moord beschikken over aanzienlijke contante geldbedragen. Op grond van al het bovenstaande acht het gerecht bewezen dat verdachte de opdracht tot de moord op Wiels heeft gegeven aan Nini, die pretto naar voren heeft geschoven, die vervolgens op zijn beurt de uitvoerders van de moord heeft geworven. De verdachte heeft een onbekend gebleven geldbedrag voor de moord in het vooruitzicht gesteld en heeft ook daadwerkelijk betaald voor de moord. De officier van justitie beschouwt de verdachte primair als medepleger van de moord op Wiels. Voor medepleger is vereist dat sprake is van een voldoende nauwe en bewuste samenwerking met één of meer anderen. Uit de bewijsmiddelen volgt niet dat de verdachte een andere rol heeft gehad dan het geven van de opdracht tot de moord, het daarvoor geld in het vooruitzicht stellen en het vervolgens betalen voor de moord. Niet is gebleken dat de verdachte een wezenlijke bijdrage heeft geleverd aan de organisatie en of uitvoering van de moord. De verdachte zal daarom worden vrijgesproken van het medeplegen van de moord, maar wel heeft verdachte zich daarmee schuldig gemaakt aan het uitlokken daarvan.
In het onderzoek Germanium wordt de verdachte verweten dat hij als minister van Financiën 450.000 gulden aan subsidiegeld heeft verduisterd, toebehorend aan een stichting. En dat hij gebruik heeft gemaakt van valse facturen, offertes en aanmaningen op naam van een aannemingsbedrijf. De verdachte heeft dit feit ter zitting bekend. Het gerecht gebruikt verder de verklaringen van enkele getuigen voor het bewijs, als ook de tijdens het onderzoek aangetroffen facturen en aanmaningen. De verdachte heeft verklaard dat hij van plan was om op een later moment met zijn eigen middelen wel werkzaamheden aan het sportveld te laten verrichten. Maar ook als dat waar zou zijn, ontneemt dat aan verdachters handelen niet het strafbaar karakter. Het gerecht komt dus tot bewezen verklaring van 3 strafbare feiten. Deze worden als volgt gekwalificeerd. Als ambtenaar opzettelijk geld dat hij in zijn bediening onder zich heeft verduisteren. Medeplegen van opzettelijk gebruik maken van een vals geschrift, meermalen gepleegd. En uitlokking van moord. Ten aanzien van de ernst van de bewezen verklaarde feiten en de op te leggen straf overweegt het gerecht in het bijzonder het volgende. De verdachte heeft als ambtenaar een bedrag van 450.000 gulden verduisterd. Hij heeft subsidiegelden die aan een stichting waren toegekend voor het opknappen van een sportveld in de wijk Steenrijk gebruikt voor privédoeleinden. Daarnaast heeft hij anderen gevraagd om facturen en aanmaningen op te maken en naar het SOAP te sturen, waaruit zou blijken dat er werkzaamheden aan het sportveld waren verricht, terwijl dit in werkelijkheid niet het geval was. De verdachte heeft zich daarmee ook schuldig gemaakt aan het medeplegen van het gebruik van valse geschriften. De verdachte was ten tijde van het plegen van deze feiten minister van Financiën van het land Curaçao. De minister van Financiën is bij uitstek een persoon van wie financiële integriteit mag worden verwacht. De verdachte heeft door zijn handelen in ernstige mate het vertrouwen geschaad dat burgers in politici moeten kunnen hebben. Het gerecht rekent dit verdachte zwaar aan. Dat de verdachte op de terechtzitting ten aanzien van deze feiten een bekennende verklaring heeft afgelegd, wordt niet in strafmatigende zin meegenomen. Die bekentenis is op het gerecht berekenend overgekomen. Omdat de verdachte weliswaar in algemene zin heeft erkend een fout te hebben begaan, maar slechts zeer schoorvoetend en na lang aandringen iets heeft willen loslaten over de exacte gang van zaken en zijn rol daarin. Ook heeft de verdachte ter zitting geen blijk van gegeven de ernst en de laakbaarheid van deze feiten, waarin hij ook goedwillende anderen heeft betrokken in te zien. Wel in het voordeel van de verdachte wordt meegenomen dat het verduisterde bedrag, zij het na ontdekking van het feit, door de verdachte is terugbetaald. Op 5 mei 2013 werd Helmin Wiels, leider van de politieke partij Pueblo Soberano, bij de pier van Marie Pampoen van het leven beroofd. Door de opdracht te geven tot deze moord, geld in het vooruitzicht te stellen aan degene die de moord organiseerde en hem daarvoor te betalen, heeft verdachte zich schuldig gemaakt aan uitlokking van die moord. Door het toedoen van de verdachte is het slachtoffer het recht op leven ontnomen. De verdachte heeft daarmee blijk gegeven van een volstrekt gebrek aan respect voor het meest fundamentele recht van een mens. Daarnaast heeft hij de nabestaanden van het slachtoffer onpeilbaar leed aangedaan. Zij zullen het gemis van hun geliefde blijven voeden. Daarvan getuigen ook de ter terechtzitting voorgelezen slachtofferverklaringen. Iedere moord schokt de samenleving. Maar van een op klaarlichte dag, op een druk bezocht strand, op bestelling uitgevoerde liquidatie van een van de meest populaire politici van Curaçao, die zich nota bene in het bijzonder sterk maakte voor de strijd tegen corruptie op alle niveaus in de samenleving, gaat tevens het signaal uit dat macht en geweld gaan boven democratie en recht. Dat signaal schept angst en wantrouwen in de samenleving. Beperkt burgers en politici in de mate waarin ze zich vrij voelen om hun mening te geven en bereidt zo de weg naar een samenleving waarin alleen het recht van de sterkste geldt. Ook hiervoor moet de verdachte verantwoordelijk worden gehouden. Daarom moet deze politieke moord veel zwaarder worden gewogen dan een enkelvoudige moord die dit politieke karakter mist. Dat betekent dat niet kan worden volstaan
met een straf zoals die in de regel wordt opgelegd voor een moord begaan door iemand met een blanco strafblad. Het gerecht houdt bij de strafoplegging ook rekening met het feit dat Nini, degene die de moordopdracht van de verdachte heeft aangenomen en dus lager staat in de hiërarchie, voor zijn rol bij deze moord is veroordeeld tot een gevangenisstraf van 26 jaar. Alles afwegend is het gerecht van oordeel dat niet kan worden volstaan met een andere of lichtere straf dan een straf die een zeer langdurige onvoorwaardelijke vrijheidsbeneming meebrengt. Het gerecht zal de eis van de officier van justitie echter niet volgen. Dit omdat het gerecht in afwijking van de vordering van de officier niet tot een bewezen verklaring komt voor de verdenking uit het zaaksdossier Passaat. Hoewel tussen de aanvang van de redelijke termijn en vandaag 3 jaar, respectievelijk 4 jaar en een maand zijn verlopen, acht het gerecht deze termijn toch redelijk, gelet op de ingewikkeldheid van beide onderzoeken, welke onderzoeken met voldoende voortvarendheid zijn uitgevoerd, en het feit dat het grootste deel van die periode te wijten is aan verdachtes vlucht naar Venezuela, waar hij zich van 19 maart 2016 tot 11 september 2018, dus 2 jaar en bijna 6 maanden, buiten bereik van de Curaçaose justitie heeft weten te houden. Dat deel van het tijdsverloop komt voor zijn eigen rekening. Het gerecht gaat niet mee in het verzoek van de officier van justitie om, wegens de door verdachte aldaar genoten vrijheden, te bepalen dat de periode in uitleveringsdetentie in Venezuela niet in aftrek zal komen op de op te leggen gevangenisstraf. Dit reeds omdat de feitelijke informatie van de Venezolaanse justitiële autoriteiten, waaruit zou kunnen blijken dat die periode niet als uitleveringsdetentie kan gelden, ontbreekt. Van de vordering tot schadevergoeding van de kinderen van Wiels is alleen het materiële gedeelte, de kosten van vliegtickets, om bij de begrafenis van hun vader aanwezig te kunnen zijn, toewijsbaar. De benadeelde partijen zijn niet ontvankelijk in hun vordering tot vergoeding van immateriële schade. De schade wegens de gevoelens van verlies en gemis van hun vader komen volgens het thans geldende burgerlijke recht, en daarom ook in deze strafzaak, niet voor vergoeding in aanmerking. Het gerecht komt dan tot de volgende beslissing. Verklaart niet bewezen hetgeen aan de verdachte onder feit 4 primair en feit 5 ten laste is gelegd en spreekt hem daarbij vrij. Verklaart wettig en overtuigend bewezen dat de verdachte de onder 1, 2 en 4 subsidiair ten laste gelegde feiten heeft begaan. Wijst toe de vordering van de benadeelde partij I.L. Richardson tot een bedrag van 4.815 gulden en legt tevens de schadevergoedingsmaatregel op, bij niet-betaling te vervangen door 34 dagen hechtenis. En veroordeelt de verdachte tot een gevangenisstraf voor de duur van 28 jaar met aftrek van het voorarrest. Tegen deze beslissing staat binnen 2 weken hoger beroep open. Dat was het.